Mensen, welkom, ik ben Koen. Jawel, hallo, hallo, hallo. Hallo. Hi, ik ben Koen. Welkom, dames en heren. Met name dames, ik heb veel vrouwelijke kijkers. Nee, dat is niet het geval. Mensen, wil je nou deze halve 5 euro winnen? Dat kan. Abonneer op mijn kanaal en like deze video. Dan win je een halve 5 euro. Wil je de anderhalve 5 euro nou winnen? Volg me op Instagram. Instagram is Koen, K-O-E-N. Als je mij nog niet volgt, wat ben je aan het doen? Even serieus. We hebben nu 196.000 volgers. Nog 4.000 voor de 200k. Bij de 200k geef ik... Ja, wat geef ik dan weg? Ja, niks. We kunnen lekker de tering krijgen. Nee, dat is onaardig. Maar like deze video, abonneer op mijn kanaal en volg me op Instagram. Koen. Oh mijn god, ik heb nog een fantastisch iets, mensen. Ben je nou een PlayStation speler, dan moet jij nu luisteren. PlayStation Plus kost namelijk de komende 2 weken maar 42 euro bij Ikwiltegoed voor 12 maanden, voor een jaar. Dat is toch fantastisch? Koop het nu! En wat we vandaag gaan doen, ik ga jullie bewijzen dat alle mogelijke Portugezen op elkaar lijken. Wat ik altijd al zeg, want het is gewoon zo. Geloof mij nou, die Portugezen is gewoon, dat zijn allemaal dezelfde mensen. En al die Portugezen, het is echt niet normaal. Ik heb nu een team gemaakt, ja, dit is echt ongekend. Wat je hier nu in beeld ziet is een Portugees. Nou, en dan kan ik naar links gaan en dan is het gewoon eigenlijk exact hetzelfde Portugees. Maar gewoon net iets anders. Gewoon net iets anders. Maar eigenlijk gewoon hetzelfde. Dan kan je zo doorgaan en al die Portugezen die lijken op elkaar. Deze twee lijken gewoon op elkaar. Bijna dezelfde gast. Allemaal dat donker haar. Allemaal baard. Deze gast. Even een mooi baardje snorje trouwens. Moet ik even terugkomen. Daarom wil ik helemaal graag in. Typische Portugees. Typische Portugees. Mooie snor en baardje trouwens. Die ze horen bij elkaar. Hè? Exact. Dan heb je Patricio. Nou, noem mij het verschil tussen deze Gomez en deze Patricio. Nou, dat is er niet. Is er gewoon niet. Dan hebben we hier nog een Portugees. Deze vind ik niet heel Portugees lijken, maar toch een Portugees. Deze gast, die lijken op zich ook wel op elkaar, vind ik. Vind je niet, als je gewoon even goed kijkt? Ja, de ene lacht en de ander niet. Maar voor de rest. Dan hebben we deze gast. Ik vind hem eigenlijk helemaal niet zo op een Portugees lijken. Maar ja, die ook gewoon mijn club zitten. Dan hebben we deze. Dit is ook zo'n typische Portugees. Oh, wat een typische Portugees. Hier lopen er echt een miljoen van rond. Gewoon die hier precies zo uitzien als deze gast. Dan hebben we deze fan. Nou, hier hebben we er ook al 3 van gezien. Ja, het is echt niet dezelfde die ik laat zien. Ik zweer het je. Het zijn steeds andere mensen. Dan hebben we hem. Bruno Fernandes. Wat een Portugees. Ruben Neves. Ongelooflijk, wat een Portugees. Oh, die lijkt toch verschrikkelijk erg op die keeper. Weer op die andere Gomez, jongen. Dan hebben we Go, mijn god, Gonzalo Guedes. Nou, als ik denk dat hij de lucht springt, dat hij kan vliegen met die oren van hem. Zo handig op zich, kan je nog vakantie vanuit Portugal naar een ander land. Waar hij niet heen wil waarschijnlijk, want daar lijkt niet iedereen op hem. Dan hebben we in de spits, nou, niet normaal. Dan hebben we allebei nu een team of the season. Pizzi en Rafa. Nou, ze kijken al naar elkaar van, jezus, lijkt alsof ik in de spiegel kijk. Je hebt alleen iets meer baard. Pizzi heeft ook 3-star skills. Welke rechts midden van een 3-star skill, man. Fuck, hang even. Nou, Pizzi en Rafa, dit is het volledige team. Allemaal gasten die op elkaar lijken. Het is ongelooflijk. Ik vind het bizar. Ik ga een potje spelen in de Vision Rivals met het team. Want ik wil ten eerste een beetje bewijzen hoe ongelooflijk goed het team is. En het tweede wil ik ga ik straks nog wat doen met die twee bovenin. Maar dat ga ik nog niet zeggen. Dus blijf deze video vooral kijken. Dit is echt spannend en sensatie. Waarom pak ik niet een Portugees? Kijk, kan je heel leuk manager vervangen. Weg ermee. Ik wil een Portugees. Vilas Boas of zo. Ah, Bruno Lage. Die had ik nodig. Hartstikke ideetje. 39 chemistry. Fantastico. Dit is meteen onze team. We hebben een volledig Bundesliga team. Zou wel een van de challenges zijn. Op zich wel een aardig team. Die Sancho die is wel goed. En die verdediging is ook wel vrij sterk. Is hij niet Hakimi? Ja, dat is allemaal wel slecht. Die heb ik natuurlijk wel. Maar mensen, ik wil toch nog even klein terugkomen op de Ik wil de goed actie van PlayStation Plus. 42 euro de komende 2 weken. Dat is 30% korting. En onthoud, als je denkt van ja, maar ik heb nog een maand PlayStation Plus. Ja, dat maakt niet uit. Je vult gewoon die code in van die PlayStation Plus. En dat wordt er dan gewoon bij opgeteld. Dus dan heb je een jaar en een maand PlayStation Plus. Nou, dat is toch fantastisch. Dus als je iemand nog denkt van ik ga PlayStation Plus kopen, niet bij Ik wil de goed. Nou, dan moet je echt kapot gaan. Ja, zo ik het zeg. Steun naar die kleine ondernemers. We verdienen geen tyfus. Neves. Neves met een finesse shot. Neves. What the fuck is dit nou weer? Ik denk wel voor de meme en een finesse shotje. Hé? Ruben Neves, wat een beast. Dit vind ik dus echt absoluut ongelooflijk. Kijk nou even. Oh my lord. Ruben Neves. 74 shooting. Oh, ik zit te denken. Ik heb nog niet eens Galmoutinho erin staan. Wat is dat een typische Portugees, hè? Ongelooflijk. Veel typische worden ze niet gemaakt. Oh, dit is niks. Keepertje. Ik weet niet precies wie er bij mijn goal staat. Of het nou Rafa is of Rui Patricio, want die lijken nog op elkaar. Hoppa, bal ik door op Rafa. Je haalt hem lekker terug. En Rafa schiet. En Rafa scoort niet. Rafa, ben je slecht, jongen. Ben je slecht of zo? Ik heb geen idee welk been ze zijn. Maar ik gok dat Rafa links is en Pizzi rechts. Diaz, ik weet niet eens wie dit is. Oh ja, dat is hij links mid. Die zocht ik als concept speler, was hij rechts mid. Had hij een transferkaart, was hij eens links mid. Ja. Ik de lul, maar daar komt die Diaz. Hoppakee, met z'n links. Ja, natuurlijk. Geen enkel probleem. Staan we gewoon 2-0 voor. Kijk, maar het maakt allemaal niks uit, jongens. Als je met een team speelt met allemaal dezelfde mensen. Kijk, meteen denk ik even geen idee wie links is en wie rechts is. Hij kan het helemaal niet dekken. Nee, ja, kijk, ik heb ook geen idee. Maar voor mij maakt het niet uit, want ik score. Ja, kijk, nu jij weer. Hartstikke idee. Ik heb ook even hier helemaal in de luren gelegd. Nou, hoppakee. Er staat gewoon rustig 2-1. Wat een slechte redding. Heb ik mijn spits op goals naast? Oh ja, dat klopt. Ja, die lijken wel op elkaar. Ah.
Gewoon boef, man. Ja, die skill move die kan ik niet echt handelen voor mij. En er staat 2-2. Nou, helemaal goed. Nou, oké, kunnen we weer even vanaf nul beginnen? Ik vond het sowieso niet zo leuk, ik kan zo snel ervoor stond. Ja, weet ik. Ik wil wel een beetje uitdagen. Ja, dit is een goede bal. Ik wil deze pot nou wel gewoon winnen. Ik stond 2-0 voor. Het is natuurlijk lullig dat ik nu niet meer voor sta. Tijd voor een finesse shotje van Neves. Scheidsie! Hallo! Hallo, scheidsrechter! Hallo! Wat denken we dat we aan het doen zijn? Nou, die gaat vast niet naar binnen terug doen, die deed hij dat doen. Nee, waarschijnlijk niet. Nee, waarschijnlijk schiet hij me gewoon in. Ik geef me echt snoen naar dit jongen. Die keeper, jongen. Rafa, goal. Dit is een goede bal. Tik je door. Bam. Oh mijn god. Dit meen je niet. Dit meen je niet. Het was echt een prachtige bal van Guedes. Een mooie loopactie. Ik zag hem zo lopen. Ik dacht van, nou, ik probeer het gewoon. Zeg maar, het is jammer dat elke keer dat hij naar voren komt, dat het zeg maar een doelpunt is. Want blijkbaar kan Rui Patricio helemaal niks. Ik vind die Pizzi tot nu toe niet zo heel goed. Maar die andere wel hoor, die Rafa. Dat is wel een lekker spelletje. Dat is wel gewoon een lekker spelletje. Niks mis mee. Zeg wel, als een speler geen gameface heeft op FIFA, als een Portugees, hebben ze gewoon één hoofd die ze bij elke Portugees doen. Want dat hoeven ze ook niet te kijken. Kom je nou uit Portugal kijken in deze video? Ja, dit is echt helemaal niks, man. Verdediging zo lekker als een kolomandje. Tot 2-0 voor. Begon zo goed. Toen is het ergens toch helemaal bergafwaarts gegaan. Ik weet niet precies waar, maar waarschijnlijk op het moment dat ik een tegengoal kreeg. En toen nog één. En toen nog één. En toen nog één. Ja, maar dit is niks. We zitten hier weer. Ah, gaat hij hem trampen? Gaat hij hem niet trampen. Hij schiet hem op de paal. Ah, dat is lekker. Ah, ik heb mijn tactiek nog niet aangezet in de eerste helft. Kijk, dat kan er op zich ook iets mee te maken hebben. Maar als je nou denkt van, ik heb de komende 3 jaar nou PlayStation Plus nodig. Nou, dat kan ook. Dan koop je lekker 3. Dan heb je in totaal 90% korting. Nou, dat is niet helemaal hoe het werkt. Kijk, op 1 kaart heb je 90% korting. Zo kan je het wel zien. En op 2 niet. Nee. Huh? Ja, maar het kan allemaal als je denkt van nou, mijn broer is morgenjarig en die heeft wil graag PlayStation Plus. Nou, nu is het moment te kopen. Ben je goedkoper uit, kan je zelf nog lekkere biertjes kopen van het overgebleven geld. En je dan niet eentje opdrinken, want je mag nergens opdrinken, want de dus vindt het ook alleen maar hetzelfde. Ja, het werkt ook, want mijn verdediging is echt zo traag als dikke koudostromp. Maar hij doet alleen maar hetzelfde trucje. Lekker, lekker, lekker. Goed verdedigd. Gaat er weer een bal diep op die brand. Dan moet die dikke, dikke Garicho erachteraan. Die zo traag als dikke stront. Oh, een corner zeker. Dit geeft me snoen. Dit geeft me snoen. Mocht er een van jullie nou denken van, nou, ik ga denk ik toch Rui Patricio proberen als nieuwe keeper van mijn verlegen Icon team. Nou, ik zou het niet doen. En waarom rent hij niet door, die Guedes? Ja, daar gaat hij. Rafa, goed. Rafa, kom op. Schiet hem in. Waar gaat die bal heen? Waar gaat die bal heen? Is Rafa rechts? Wat een dramatisch schot. Oh, dat was mijn kans om terug te komen. Ja, ultra aanvallend. Daar heb ik geen tactiek voor ingesteld. Maakt niet uit. We gaan gewoon lekker aanvallen. Lekker ultra, lekker aanvallend. Ja, ik vind het knap van deze gast die gewonnen heeft. Daar vind ik echt goed van. Hè? Maar het mooiste goal van de dag is zeker gemaakt door Ruben Neves. Hè? Dat even gezegd maar hoor. Hij heeft geen schot gehad voor mij in het tweede helft. Man, ik had eerder mijn tactiek moeten veranderen. Shit, man. Helaas, helaas, helaas. Het heeft niet mogen baten. Oh, it's magic feeling. Oh, stap neer. Ah, dit was niet handig. Rafa is rechts en Pietje is ook rechts. Kijk, ik moet zeggen dat dit wel wat verklaart. Nou, maar dat schot heeft hij wel 4 zo weak foot. Dus op zich had hij er alsnog in gemogen. Nou, dit boeit echt niemand. Gaat hij pasen, nee toch? Nee. Nou, hij zit er mooi binnen, moet ik zeggen. Dit is jammer, hè? 5-2. Maar maakt niet uit. We gaan het gewoon nog een keertje proberen. We gaan het nog een keer proberen. Geen gezeik. Voor mijn moslimbroeders en broederinnen. Zusters is dat vaak. Ja, hopelijk hebben jullie gisteren een lekkere suikerfeest gehad. Die overal Eid Mubarak voorbij komen. Dus dat zeg ik ook. Eid Mubarak. Alleen was het volgens mij gisteren. Voor jullie als jullie dit zien. Ik wilde meedoen dit jaar aan Ramadan, maar ja. Niet even gekomen. Volgend jaar, ik beloof het aan jullie, dat ik een keer mee ga doen. Een dag. Ik ga echt een keer een dag, want ik wil gewoon weten hoe het is. Jullie doen het tering lang, voor mij een maand of zo. Ik wil het alleen een dagje mee proberen. Volgende tegenstander heeft dit team. Easy. Oké, ik wens hem succes. Zit nou weer zo'n balrol flikker waar ik tegen speel. Hey, jongen, hey, val die vent aan, man. Ik ben zo slecht. Mijn goede. Die keeper pakt ook geen bal, die Patricio. Dat is echt een bizar verwoord. Net vet scoort. Net. Ik ga het echt niet verliezen. Mijn team is slecht, maar zijn team is ook echt zo slecht. Oh, hij heeft Adama Traoré erin gebracht. Die brengt me toch wel een klein beetje zorgen maken. Hop, hop. Lekker. Bam, Pizzi. Tuurlijk. 1-1. Kleine Pizzi. Hoppakeetje. Een lekker doelpuntje, hoor. Een lekker doelpuntje. Even een kleine herhaling zien. Even een herhalingje. Hier toch heerlijk weggedraaid, moet ik zeggen. Doe die vlag is weg. Maar hoe gaat die bal door zijn been heen? En dan rent die Rashford toch een partij snel door, jongen. En mijn verdediging doet weer helemaal niks. Oh, lekker gekiept. Echt, die Rashford die sprint, jongens. Als een leven vanaf en mijn verdediging denkt, pompidompidom. Nou, het is wel mooi, weet je wel. Zo! Geen overtreding. Terecht. Ik trap daar toch iemand neer van hem, jongen. Zit ik niet op te letten. Nee, je ziet hem zo vol gas binnen. Oh, ja, ik kan ook helemaal niet verdedigen. Ik kan ook helemaal niet verdedigen, jongen. Daar heb ik keeper gelukkig. Maar jongen, mijn verdedigingsskills zijn zo verschrikkelijk. Het is echt om te janken. Echt om te janken. Ja, nou, hoe komt hij hier doorheen? Zet hij hier een mooie actie? Nee, maar hij kan niet door 2 man heen lopen. Wat is dit voor Icon voortrek gebeuren? Jee. Ik ga gewoon weer lekker 2 potten verliezen zoals gewoonlijk. Dit is niks. Dit is niks, hoor. Dit is echt helemaal niks, dit. Hij dept. Nee, maar nu is het even tijd voor serious business. Nu helemaal klaar met deze vent. Met zijn dept. Okay, daar gaan we nog even 1 kans. Nog even 1 kans. Rafa. Lekker, Rafa, die is al lang. Rafa is al lang. Geef voor. Bam. Nee. Hij mist hem. Een doeltrap.
Helaas mensen. We hebben ook deze wedstrijd niet gewonnen. En dan zit er maar één ding op. We gaan ze inleveren in een mid-icon SBC. Jawel. Het is mooi geweest. Je mag lekker de vinkenlippen krijgen. Jawel. Daar gaan ze. Rui Patricio ook weg. Toch niet een hele goede keeper. En dan hebben we een icon pack hier binnen. Wil je zien wie krijgt mijn icon pack? Dan zie ik je graag overmorgen bij mijn nieuwe video. Waarin ik 94 Ronaldo ga packen. Ik wil je bedanken voor het kijken naar deze video. Doe zeker een duimpje als je het leuk vond. En zie ik jullie bij de volgende video. Zo, is dit even GTST of niet? De route. Holy shit, echt mijn oren doen nog pijn. En mijn tuin was of beat een beetje vals in het refrein. Maar zo is het wel begonnen, beetje jong en onbezorgd. Oké, mensen, de mop van vandaag is een goeie. Het gaat over een tandarts en over een meneer die in de stoel ligt. De tandarts zegt tegen de meneer, oké, meneer, dit kan even pijn gaan doen. Of de meneer zegt, oké, maakt niet uit. Maar op de tandarts zegt, ik heb je vrouw geneukt.